Goedemorgen. Even zwaaien. Even zwaaien. Kijk. Ja. Ja. Zo. Hoe heet het? Lekker vrijgelaten. Ja, fijn. En konden doen en laten allemaal. Oh, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ja. En nu straks lekker eten. Ja. Hè? Ja. En dat smaakt altijd, hè? Ja, dat is lekker, hè? Ja, natuurlijk, dat is heerlijk. Kijk, tegen de kou dan kun je kleden, hè? Dan heb je niet zo groot. En Sinterklaas komt altijd, ja. En er wel warm is dan bovenaan. Wat lief? De warm, je kan vroeger worden. Ja, oh ja, dus dat is heerlijk, hè? Ja. Nou, voor straks smakelijk eten. Dankjewel. Doe dat. En geniet ervan. Dank je. Ja hoor, dag. Goeiedag. Goeiedag. Dat is Emmy. Ja, En weer met coach. fijn en lekker eten direct, hè? We gaan speschool eten naar ze vertellen. Dat ruikt heel lekker. Lekker hoor. Oh, is lekker. Ja. Hij drak even een proefdag. Ja, maar dan heb je een hapje gekregen. De verrassing dat wij uit de lift kwamen, hè? We Ja. hadden niet gedacht, hè? Nee, zeker niet. Maar we komen altijd onverwachts. Die lopen toen ik thuis Ja. kwam. Ja? En ik kom elk jaar uit Spanje, want dat is al heel veel jaren. Hè? En hij zwaaide terug. Ik kom al heel veel jaren uit. Elk jaar uit Spanje. Weer of geen weer. We komen altijd. Ja, en ook wel eens terug. Ik weet wel waar die plaats ligt. Daar ben ik ook wel eens geweest. Daar zijn we aangekomen in Gorkum dit jaar. En ze zeiden Sinterklaas is er. Ik zeg zo. Ik zeg, misschien een beetje brutaal. Zo hij wat in mijn schoenen gelegd hebben. Had nog niet gedaan? Nee, Was er niet gebeurd? Oh, oké, Die ja. kleine was heel... Ja, we kwamen langs met de kinderen en ik dacht, nou, we gaan toch nog eens eventjes langs in Emhouden om even de goede dag te zeggen. Uit Spanje gekomen, hè? Dat is ding, zo weten we. Nou, de tuinman niet. Er zijn ook heel veel dadelijk mensen erop die zitten. denken, Ja, wel een hop op het de is heel leuk om naar deze Nou, de tuinman. Dat was toch een tuinman, ja. Val mee, hè? Je bent een beetje ondeugend. En dat mag. Ja, natuurlijk mag dat ondeugend zijn. Ja, dat zijn natuurlijk aardappelen die al uit de grond zijn. Hè? En ik heb gehoord dat er zoveel aardappelen nog hier in het land zijn. Ja, maar gelukkig wel. Dat doen we graag. Ja, natuurlijk wel. Ik vind het ook altijd heel leuk om er te zijn. Ja, we worden weer verwend. Hè? Ja, fijn. Prachtig hoor. Ja, Dankjewel. graag gedaan. Graag. Ja. Ja. En smakelijk eten verder.